Gigantische skippen passeren ze nou en dan het Staarteiland. Het is onder de skipper van het pontje om ervoor te zorgen dat mensen veilig naar het Staarteiland en weerombracht worden. Dat gaat altijd goed, maar de Koninklijke Watersportvereniging Snits wil net wachten want het een keer misgaat. Die vindt een tunnel onder het Prinses Margrietkanaal terug de ideale oplossing. De plan bestaat al lange tijd, maar gingen vanwege hege kosten net terug. 2 jaar geleden hebben wij tekeningen laten maken door het ingenieursbureau Oranjewoud. Onze wens was toen om een tunnel te maken waar en voetgangers onderdoor konden met een trailer met een kleine boot erop. Het bedrag waar het toen op gecalculeerd was 5 miljoen euro. Wij denken dat als je er alleen een voetgangerstunnel van maakt, dat het bedrag lager kan. Hoe duur de voetgangerstunnel wordt is nog net bekend, maar de watersportvereniging is er wist van dat de kosten een stuk lager lezen als de jeddere 5 miljoen euro. Skipper van de Pont, Robert Demage, begrijpt wel dat een soort mensen blied wezen zonen maar de tunnel. Ja, ik snap ook wel dat er stemmen opgaan om er een tunnel neer te leggen hier. Dat zou een hele hoop stress kunnen schelen bij andere watersporters. Het Staarteiland wordt de laatste jaren heel iets meer bezocht. Op het drukste moment dit jaar binnen in 1 dag 12.000 mensen maar de Pont doorzet. Nevens de KWS zorgt de tunnel voor nog meer watersporttoerisme. Als die tunnel hier gaat komen, dan verwacht ik dat de hele week, de hele zomer lang, en ik denk ook in de winter toch, door de echte fanatiekelingen, gebruik gemaakt gaan worden van de accommodaties die we hier hebben. We hebben hier een aantal havens, we hebben hier douches, we hebben hier van alles en nog wat. En dat gaat dan veel meer gebruikt worden. En dan gaan veel meer mensen zeilen, waardoor de Sneekweek qua aantal deelnemers ook weer in de licht gaat. En dat is voor deze regio, denk ik, van enorm economisch belang. Maar de tunnel Beteljemat is nog onbekend. De watersportvereniging hoopt dat de gemeente Zuidwest-Friesland en de provincie het belang van het project inzien.